Nou, dat versnellingsbakje, dat komt aan die skelter. Dat motortje, nou, dat past er niet op omdat hij een horizontale as heeft. Ik moet een verticale as, dus dan is die as zo. Ja, en horizontaal is zo. Ja, en dan komt hij aan de skelter te zitten. Even kijken. En nou, die staat hier niet in de buurt, dus dat smeltertje loopt nog steeds. De uitlaat. Ja. Een versnellingsbakje heb ik toen gekocht bij Pegel. En ik had mij nog vergist bij die tuin, die heb ik helemaal niet bij Pegel weg. 15 euro. Dat was een ander ding, dat was een kooimaaier. Maar die tuinvrees, die heb ik weg bij... Oh ja, die heb ik toen bij de man geruild voor een apparaat. Nou, het ziet er wel meer mooi uit, hè. De show heb ik er nooit meer. En aan en uit, maar dat is die nou, hè. Nou ja, dat was het.